In de kantoren van Agfa Gevaert te Mortsel werden beroepsjournalisten uit de hele wereld verwelkomd ter gelegenheid van een werkvergadering in verband met de herdenking van het feit dat 60 jaar geleden Agfa Gevaert startte met de productie van professionele cinefilm. Om dit te herdenken werd een tentoonstelling samengesteld die het publiek een overzicht geeft van de verwezenlijkingen op cinefilmgebied van Agfa Gevaert. Onder leiding van de heer Franke werd een evolutie geschetst van de filmproductie van de tweede belangrijkste fabrikant van pellicule ter wereld. Tijdens een gezellige lunch werd nog druk nagepraat over de tentoonstelling. Later kon per helikopter een blik geworpen worden op de omvangrijke installaties van Agfa Gevaert tijdens de vlucht naar de nieuwe opslagplaats voor de film. Alles is hier uiterst modern en deze opslagplaats zal zeker beantwoorden aan de droom van elke Belgische cineast. De gouverneur van de provincie Antwerpen, de heer Kinsbergen, bevond zich onder de prominente gasten op het diner waarmee de dag afgesloten werd. De heer Van den Boogaert, directeur van de cine-divisie van Agfa Gevaert, sprak over de geschiedenis van zijn departement en overhandigde een herinneringsboek aan gouverneur Kinsbergen. Waarna de heer Franke, directeur van de filmmarketing, de prijs voorstelde die door Agfa Gevaert in het leven werd geroepen om verdienstelijke filmers te bekronen. De Agfa Diamond Award. Tot slot wenst de gouverneur Kinsbergen Agfa Gevaert nog veel succes in de toekomst en sprak de hoop uit dat nog heel wat filmers de pellicule van de jarige zouden verkiezen. Woorden die op een ovatie werden onthaald.